Nee man, ik zie het ja of nee. Wat zeg je man? Nee. Nou, laat het gewoon. Ja, als het nee is, dan kan ik je vragen. Wat is je Jozef vragen? Nou ja, laat het gewoon. Nee, mama zei ja. Ja, maar ik luister ons nog. Oké, zo is ja. Dat hangt af. Ja, hoe kan het wel afhangen? Mama zei nu ja. Ja, Huh? dat hangt af. Dat deel ik ga zeggen ja. Als ik het kan. Nou zeg ik ja, dat kan zeg het. ik maar nou niet. Nou hoe? Ik vraag mama nou zei ja of nee. Ik zei maar nou ja, maar nou waar het gaan. Zeg maar Ik ja. vraag dat niet. Nou, zie je dit? Ja, wat ik waar nou moet krijgen. Ja, maar dat nou net gezegd. Ja, nou zie je nog niet rijden. Jij hebt het nou bij jezelf, dan moet je Nee, maar man. toch eens wat ze kan vragen je me nog. Daar is het Ja, echt oh, joh. zing je. Maar ze heeft nou gezegd ja. Nou, nee, dat weet precies, dat is ook om ik jou vraag. Als wil je me vragen. Nee jongen, nou weet ik veel. Kerels. Je ziet niet toch, want je zei ja voor die tijd, maar je kan niet staan. Ah ja, ja, Wel ja. eens van mij weer, die vragen om te weer gaan mogen. Oh, ik heb nog een vraag nou. Nou, kijk je. Maar moet de kruis nog eens gepaneerd. Nou, klim gewoon op je dak. Klim gewoon op je dak. Maar wat? Klim even op je dak en dan maak mij eerder weg. TV speel ik nou niet. Nee, hoe kom ik eerder doen in de lucht? Nee man, niet zoals je. Moet je even vergassen, ik kom op het dak en doen maar. Ah, ik long is bezig aan buiten met zijn eer dingen man. Los die dingen man. Niet zo wie man. Mam Sala.